Deze zijn van Pastor John een nieuwe boodschap van het Christentum 101. En we kijken naar de aanvang leren. De dingen wat wichtig zijn te verstaan, te begrijpen, te aannemen in ons hart, dat we kunnen verder wegbossen in ons persoonlijke gemeenschap met Jezus en ons geestelijke leven. En dan zondag kijkt Pastor John naar een thema keiner gerecht. Nu, wenn je zo zijn is, dan heb je vielleicht een knering gebruikt, iets wat uitgedacht. En je bent vielleicht een dokter gevoerd en die heeft een x-ray genomen van je knering, iets wat er niet gerecht is. De dokter zegt vielleicht, ik kan een slechte Nachricht, die hast den Arm gebroken. En ik stel me zo voor, de slechtste Nachricht, wat een dokter kan geven, is zeggen, ik kan een x-ray genomen van de körper en ik kan zeggen, die hast de kreeft ben. En de kreeft is op zo'n punt gekomen, wo die was een paar Monate sterven. Maar aan de andere zijde, de beste Nachricht wat de dokter kan geven, is dan zeggen dat die was sterven, opa, ik kan een lösung voor die. En dat is ook wat we nu kijken, dan we kijken naar God zijn x-ray van ons. Wat ziet God wanneer hij ons dan kijkt, in ons hart? Wat wijst de x-ray van waar we leven dan? We kijken naar de tekst van Römer kapitel 1, vers 18 tot 32. En dat zegt dat het kan zijn dat we andere gaten aanbeden doen. Dat we een seksuele en moralische leven zijn. We zijn vielleicht een homoseksuele, we zijn niet vrij met ons partner. We zijn vielleicht een pornografie. En dat zegt nog wieder, dat we zijn ongerecht, we zijn slecht. Ongehoorzaam giet zich, we gaan afjans, we strijden ondereinander, we plunderen, we zijn lenissen. We kunnen God niet lieben, we zijn onze ouderen niet gehoorzaam, we zijn niet tevreden, we kunnen andere mensen niet goed zijn, we kunnen niet vergeven en we hebben geen medelijden voor andere mensen. Niet bloos dat, op een Römer kapitel 3 vers 23 zegt Paulus dit, dus geen onderscheid. Alle man heeft gesündigt en kwam dooraan toekhard, wat hij bij God zijn zal. Nu Paulus merkt hij geen onderscheid tussen een persoon wat gemerkt heeft en een persoon wat liegen dat. Geen onderscheid tussen een persoon wat een seksuele en moralische leven dat en een persoon wat niet vrij is en wat de ouderen niet kunnen horen. En dit is de slechte Nachricht. God kijkt naar ons en ons x-ray en hij ziet al deze zin in ons leven. En deze zin wordt ons meer sterven. Niet bloos sterven, ook verdomd zijn van een Rick Gottes. Op de gouden Nachricht, de beste Nachricht, komt een vers luid in Römer, kapitel 3, vers 25. Dat zegt, schenkt Gott an der Rechtfertigung uit Gnuden, durch die Rettung, die in Christus Jesus ist. We werden angeklagt zijn, wenn wir vor einem Doktor stehen und sagen, die sagst mir, ich war sterben, die sagst, du hast eine Medizin zu mir heilen, aber ich will die Medizin nicht. Und so wenn Gott sieht den Sinn in unser Leben und sagt, hey, je waren sterben und je waren verdammt worden, das ist leicht zu sagen, no, Gott, ich sei nicht da. Wo kannst du Menschen leben und die danach verdammen? Aber in Wirklichkeit ist das uns freie Wählen, was wir können wählen. Weil wir nicht die Medizin annehmen, was Jesus hat für uns, Jesus annehmen in unser Leben, oder weil wir Jesus annehmen, die Entscheidung ist ganz up to uns. Nu, ich will dir alle toeroepen, nehmt die Medizin von Jesus. Nehmt Jesus an in je persoonlijke leven, dat is ganz leicht, beter steht uit. Jesus, ich anerkenne dein Sünder sie. Ich glaube, dass du kannst nur jeden starbst und stündst ab für all unsere Sünden. Ich lade dich ein, in mein Leben hineinzukommen, wasch all meine Sünden rein, ich will für dich leben. Das ist wirklich so leicht, wenn du das Gebet hast, wir freuen uns mit dir mit. De Engel im Himmel, die celebrieren, die dansen und die haben ein Fest, wenn die das eigene Leben angenommen. Gott segnet, hat eine gute Weg.